Het is maandag 23 maart. Dit is de podcast. Mij, voormalig profvoetballer van zowel Heerenveen als Cambuur, Doke Smit. Doke, welkom. Vlien Wieke, hier een heel soort meesken, nog neer van de naam Wouter Wiersma. En nou is hij een bekende Fries. Maar wat weten we nou van Wouter Wiersma, wat we Vlien Wieke al hier nog net wisten? Misschien dat hij fan is van een bepaalde voetbalclub. Dat zou kunnen. Roelof? Ja, dat is suggestief, Doke. Dus dat weten we net namelijk. Wat weten we dan overal? Nou ja, ik wist dat het een goede, dat het scheidsrechter is. Ja, dat wisten we al. Ja. Willem? Ik ben 2 dagen lang in de statistieken doken. Ik weet een heel soort hoe Wouter Wiersma intussen. Teasertje. We hebben hem al een keer in de podcast gehad, niet 2022. Dus wij weten alles al over Wouter. Goed zo, jongens. We hebben weer een nagelnije grootvolle oorlevering van de Sportcast. In een heerlijke wedstrijd pakt Heerenveen een punt tegen de revelage van dit seizoen. NEC uit Nijmegen en Cambuur verliest in een knotsgekke wedstrijd van Jong AZ. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Jong AZ na 10 minuten op een 1-0 voorsprong. Henstra naar Ivan Henstra. Op de counter maait ze de 2-1. Daar is hij. Ietsje Verra. Verra tussen 2, want dan gaat hij bij Verra. Het zelt erin. Jongen, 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 jongen. Ongelooflijk jongens, wat gebeurt hier al hier? Het is reed van Remco Balk. Het is een penalty van Jong AZ. Draaien, jongen, jongen, jongen. Hij kleert het voet bij zijn oren van de ban. Oh, kom u verlies nog. Het wordt fjouwen draaien. Dan komt er nog een jongen het veld op. En wat doet Wouter Wiersma? Ja, die stuurt dan alles en elke keer weer naar binnen. Die 1-0 voor NEC. En natuurlijk zit er de clubtopscorer Jacob Trenskov. Dan komt de bal bij Ringo Meerveld. En die denkt van, weet je wat? Ik gooi de handremmer aan. De gaskraan hield liepen. En hij begint te rennen. Hij is misschien onderwijs wel 3 keer flitst. En dan komt hij voor de keeper, Rijk Jansen. En dan lost hij het op met een wipperke. Heerenveen zit met 1-2 voor. Oh, wat een doelpunt. Allemachtig. Jongen, jongen, jongen. Een kanonskogel van Sharon Sherry. Hier aan tafel Ando Faber, Willem Vermeldvoort, Roos de Vries en nogmaals welkom Doke Smit. Ja, Nies krijgt over doelpunten in 1 minuut 5. Ja. Ja, dat is knap. Ja, dank je. Ja, dat is knap. Ik moest het monteren. Jazeker. Ja. Doke, du hebt voetballen bij Heerenveen, bij de Go Ahead Eagles, bij Cambuur en bij Helmond Sport. Ja, eigenlijk is dat een hele mooie carrière, hoor. Zeker. Ja, zeker. Dus ik ben er ook heel blij mee Ja, met die carrière. En, ja dat zoek ik zeggen. En dan ben ik nog gepromoveerd bij Cambuur. Ja. Is dat het absolute hoogtepunt van die carrière? Ja, dat is wel een van de hoogtepunten, denk ik. Ja. Eén van de. Ja, er zijn een paar momenten die er wel echt bijblijven. En, Neem er nog eens in. ja, ik denk dat het debuut altijd speciaal is. Dus dat. En ook een basisdebuut is dan ook speciaal. Dat was in de Arena. Ja. En promoveren of kampioen worden. Dat zijn mooie hoogtepunten. Zeker. Ah, Doke, er best wel 1 of 2 te betiert ophouden, toch? Ik snapte toen net dat ze dat toen ophouden best. Want ik denk, er zit altijd nog een ploeg in Nederland te wachten op Doke Smit. Die was er misschien wel. Alleen zelf had ik toch wel nog een paar voorwaarden om er nog wel door te gaan. En dat was wel vanuit Zwolle, de woonplaats. Dus, En Zwolle Helmond is hoeveel kilometer? dat heb ik dus een jaar gedaan. Aantal kilometers weet ik niet. Hoeveel uren? Maar het was 1 uur 40, 1,5 uur zat ik weer in de auto. Vooral het Ja, laatste heen, stuk, dat laatste dan- stukje denk ik. Doet die N-weg, dat laatste Precies. jaloeke. Langs het kanaal, Ja, precies. Dat haalt net op dat kanaal, hè? Klopt. Oh. Ja. Maar die benzineprijzen van is natuurlijk wel logisch, inderdaad. Ja. Dat is toch Die wel- laatste wedstrijd trouwens bij Helmond Sport, die op 4 mei 2022, wist het Chin dan nog? Ja, achteraf en denk ik een hele mooie laatste wedstrijd van mijn carrière. Ja, Chin. Tegen Cambuur in Ja, het oude stadion. De laatste wedstrijd in het stadion. Ja, dan is de cirkel rond, toch? Hij was, toen wist ik dat nog niet. Maar misschien was hij toen wel rond, ja. Ja, wat denk je aan? Wat is de voetballer Doke Smit? Wat is die favoriete Doke moment? Oh, jeetje. Dat is van de voren vregen, matten. Oh, hij is net zo volle scoort, hè? Als via de vinger scoort. Zo, ik had natuurlijk Eentje maar inderdaad. Wel een, wat nu wel leuk is om te vertellen, een mooie assist. Van Eudegaard. Dus dat is, Ja, is dat wel is leuk. ja. Ja, Maar ik dat heb die er niet kopbaltje in veel- Rode JC. Ja, klopt.
Vind je de kopbal, maar eigenlijk fietskouder, hè? Precies. De onverzettelijkheid. Dat is toch wel... Zal ik niet favoriete document? Dat was er van tevoren nog niet, toch? Ja, ik heb ja. het Zo is het Ja. ziekje mocht. Ja, precies. Ja, klopt. Ja, uit die enorme reeks van mooie momenten van Doken. Doken. Nee, mijn favoriete document, wie bij Cambuur? Weet je het al? Nee, maar... De thuiswedstrijd, volgens mij Roda JC, de omhaal op de eigen doellinie. Oh ja. Dus, want de moet je ook corrigeren. Dat was tegen Fortuna. Fortuna zit dat, excuus. Nou ja, maakt niet Limburgers. uit. Limburgers. Ja. Blijven Limburgers. Maar dat vond ik echt een heel mooi. Want in het lege doel, en elke die denkt al van, oh jee, Cambuur verliest van Fortuna. En dit wordt de 1-2. En toen kwam die... Marco van Basten-achtige in FC Den Bosch. Omhaal van het doellinie geen doelpunt. Wat is die favoriete document? Nou, het zit nou heel hut om in Holland natuurlijk de redekatie in Sportclub Heerenveen, de derby. Dat typeert Doken echt wel. Maar wat er misschien nog wel het meest typeert is bij het afskiën bij Cambuur. Dat Doken voor iedereen, voor de hele club, voor al het kantoorpersoneel gebak meeneemt als afsluiting van zijn periode in Ljouwert. Omdat het zo'n bijzondere periode voor hem West had. Ja. Dat zei toch ook wat horen. Zeker. Willem is Nou, dat jack het perfect op mijn mooi document in. Want het was voor mij dus mijn debuut in de sportcast net, in de sportredactie dan. Ja. Want, How can I make this about myself? Nou ja, daar komt het al een beetje op wel. Want Doken die stapt inderdaad in de simmer de zoer. De Jeremy Sonny Stevens. En ja, je weet het, dan zit hij bij het scootje en hij doet het vier of wat is een keertje. En hij is ik voort. Dus de week in hier meer die dan Doken Smit. De oerstap van de IO, maar geen koe erheen. Nee, als ik hier niet is, dan komen ze al gauw bij Dijtelon. Komen ze gauw bij mij uit, dus dan mooi. Willem vermeld voor erheen. Wie mijn eerste echte sportinterview en het wie mooi Doken. En ik dacht dat het een beladen item. Want ja, het is een oerstap van je denkt, nou ja, misschien... Van Heerenveen naar Cambuur. Ja, en dat je denkt van, nou, we weten het net. Maar dat wist wel heel kalm onder en heel rustig. Dus dat typeerde mij toen ik een beetje dacht van, ja, zo kent ik op die manier. Goed zo. Nou, dan hebben we alle mooie momenten wel bij de eindhoorn, jongens. Dan gaan we naar de stellingen. Winnen er meer? Ja, nou, ben er nog meer? Ja, misschien nog wel meer. Weet ik eigenlijk net. Maar Dat is een andere, hè? dat zijn andere. Ja, toch? Ja. Jongens, we beginnen naar de stellingen. De eerste stelling is voor Andor. Toch Wouter Wiersma komt promotie van Cambuur in gevaar. Wie ik al bang voor. Ja. Dikke Larikoek. Klinkklare onzin. ruier. Belachelijke stelling. Nou ja, ik ken ik gewoon nee zeggen. Opruimen kun je voor veroordeeld worden, hè? Roelof, denk er maar om, dan. Roelof, Heerenveen draait zijn beste seizoen. Zoent Marco van Basten trainer wie. Dat wie in 2013 en 2014. Dat is mooi. Zoent het vertrek van Basten en Doken Smit is dit het beste seizoen. Ja, dus ik maak er gewoon niet ja van. Ja. Willem, de felicitaties gaan naar ADO. Ik smiet de handdoek in de ring. Ik smiet net de handdoek in de ring, want ik zou het begin van het seizoen Cambuur weer twadden. Dus ik ben nog altijd op koers. Cambuur maar weer twadden. Hij doelt op de titel, hè? Ik doe het Ja, op de weet titel. ik, maar dan Want we wordt alles Cambuur uitlezen, nee toch? Nee, maar dan wordt Cambuur twadden, dus dan ga ik weer uiteindelijk gelijk. Dus ik smiet net de handdoek in de ring. Cambuur smiet de handdoek in de ring. Goed zo. Doken, ik hier nog makkelijk mooi kind in de KKD. Nou, op dit moment niet, maar... Hey, je bent nou blesseerd, hè? klopt, ja. Maar ik had nog zeker van waarde kunnen zijn op het moment dat ik stopte, inderdaad. Goed zo, ik maak er gewoon ja van. Roelof, de goal van Ringo Meerveld zit in de top 5 mooiste doelpunten ooit van Heerenveen. Zo, hallo. Ja, dat is een vraag die mij eigenlijk bij er even door denken. Dat wil ik heel erg Afonso Alves, Huntelaar. Hanson, PSV. Juric mag ik een Sipon, dan was Dit is het gewoon ja of nee, Huntelaar bij jongens. NAC uit. Oh, wist erbij? We komen er net op weer rond, hoor. Nee, hij haalt het niet. Hij haalt het niet. Nee. Oké, Willem, de goal van Isham Ferra zit in de top 5 mooiste doelpunten ooit van Cambuur. Nee, ik denk het net. Nee. Dan weet ik nog wel wat. Goed, Doken, Robin Veldman is kleer van een club in de top 3. Nee, nog niet. Nee. En dan gaan we naar Andor. Henk de Jong had Wouter Wiersma van de bus gegooid. Ja. Oké, jongens. Want eventjes. Welke opmerking had voor meer opscores zorgen? De opmerking van Henk dat Wouter Wiersma net capabel is om in een vol Cambuurstadion te fluitjen. Of de opmerking van Roelof dat Joris van Overheem in oranje mat. Nou ja, ik neem aan dat Roelof Aasen het wordt rucht de heer Ronald Koeman. Die is van mij. Van zijn selectie beleid. Zeker. Maar ik denk dat de win van Henk ietsje hudder... De impact wat hudder wie. Ja, zullen we eerst even jaren naar de reactie van Henk de Jong. Gelijk naar Ouderin van de wedstrijd Vreetioen, Tjen Jong AZ. Ik vind gewoon dat de KNVB, deze Skijs is een hartstikke aardige man, maar die moet net in uw stadion fluitje. Dat hij uit Zuid-Huisterveen komt, je uit de buurt komt? Ja, het is een echte Friese jongen. En die doet gewoon zijn best. Maar het begint na een paar minuten. Mart Diemers wordt onderuit lutsen, geen geel. Daarna wij 2 keer geel. Hè. Hij doet alles eraan om te Sjen litten. Ja, er is niks.
Als je dat kent, hè, je moet altijd recht uitwijzen. En verder is een hartstikke beste man, maar die moet net je fluitje. En de witte KNVB wel, moet ze net doen. Maar dan in die zin twijfels ik aan de integriteit van de scheids. Want dan kan die dus blijkbaar... Hij zoekt wel kennen, maar dan lijkt het zo zitten. Ja, maar soms is het net handig om dit soort wedstrijden te kijken. Is het meestal in problemen brengen. En ik denk dat dat hier gebeurt. Ja, dat zei Henk de Jong. Weer een visto dat Henk de Jong de skietsochter van de bus gooit heeft. Nou ja, dit is wel een onval echt op de man. En je kan van alles vinden over het fluitje van zijn wedstrijd. En de grote fout die hij maken bij de treien. De penalty die 2 keer rekken waard. Over het besluit om Jort van der Zanden geen strafskop die Jan in de eerste helte. Daar kun je van alles hoe sissen. Hij fluit hem in. Nou ja, hij hier in ieder geval oren keuzes. Hij maakt het verkeerde keuzes. Dat jet ook een beetje bij skiertzochterwijs in de KKD. Want we hebben geen videoskiertzochter, dus dan jaren flaters erbij. Alleen nog, ja, Henk de Jong speelt hier echt rug op Wouter Wiersma en net op de skiertzochter Wouter Wiersma. Doos zei het giert over wedstrijd in de KKD, maar dit giet eigenlijk over een wedstrijd naar de Eredivisie. Daar is er miljoenen op het spul. Ja, dat klopt. Alleen nog, we hebben in de KKD nog altijd geen VAR. We hebben volle meer situaties aan dit seizoen. Ik neem maar Joey Kooi, maar de strafskop maar Ismael Boventje in Helmond Sport. Die te flaten maken. Bij RKC uit in de bekerwedstrijd, in de competitiewedstrijd flaters. Dat je het nou 1 keer gewoon bij de KKD en bij het feit dat je dus een videoskiertzochter gaat. Maar ik vind dus prima dat Henk de Jong kritisch is op zijn optreden. Prima dat hij kritisch reflecteert op de besluiten die de skiertzochter maakt. Ja, en man en paard nemen is ook helemaal niks mis mooi, toch? Nee, dat is ik prima. Alleen ik vind dat je net ze kennen dat Ian incapabel is. Ja, maar hoe zou dat je nou een docu? Want dan heeft het interview ook jet. Wat toch de stoof van, oh jee, wat gebeurt hier? Nou, nee, dat dacht ik niet meteen. Maar ik denk, als je wel goed luistert net naar Henk, is dat hij ook wel even richting de KNVB spreekt. Hè? Dus niet alleen maar de man Wouter Wiersma, maar ook wel richting de KNVB die daar zelf ook bij is. Maar goed, dat is denk ik dan ook nog een mening van Henk, hè, die dat vindt. Maar ik heb de wedstrijd gezien. En het was vooral die penalty was natuurlijk was voor mij heel duidelijk. Ja, want die nog even net elke niet het show, maar die spits van Jong AZ die neemt die penalty en die rekt die bal per ongeluk. Hij glied het uit, rekt die bal 2 keer. De regel is dan, als hij erin gaat, dan moet je hem op een ei nemen. Gaat hij nice, dan is het sowieso gebeurd. Dat mag je net oernemen. Maar ja, hij hier dus eigenlijk die penalty op een ei nemen, Matterlid. Ja, maar goed, dan gaat het nu ook over één foute beslissing. En ik denk dat als alleen dat was gebeurd, dat Henk misschien niet het interview zo had. Nee, maar Henk zei ook al bij de collega's van ESPN van, doe ik je namen op het formulier steen zeg. Toen wist ik ook nog. Ja, kijk, dat zijn ook Henk zijn woorden. En volgens mij, ik weet niet hoe dat precies zit in het oosten van het land. Volgens mij Nijhuis fluit. FC Twente, nooit. Geen wedstrijden. Dat is net helemaal weer. Want ik heb de statistieken erbij zag, want ik werd inderdaad bellen door een maat van mij. Die zei, hoe kan dat nou dat iemand in zijn eigen provincie fluit? Dat gebeurt nooit. Nou, dan werk ik de streker, dus mijn hele weekend weer rond. Dus ik kom alle skiers terug, dus even nu zieken. Hoe vaak gebeurt het nou dat hij in eigen provincie fluit is? En dan kom ik eruit, ik schrok best wel. Want wat gebeurt er nou? Biggelix Serdar Guzebujuk komt uit Haarlem, Noord-Holland. Zit op 10 keer dat er de wedstrijd fluit. Hij fluit Biggelix zeker Ajax Feyenoord, grote wedstrijd. Je hebt Danny Makkely, juster, Feyenoord Ajax. Die komt bij Dordrecht. Hij had het zo'n keer die in dit seizoen. En die vond ik echt heel opvallend. Die vind ik wel even leuk om uit te nemen. Edwin van der Graaf, die komt uit Voorburg, Zuid-Holland. Die went het 4,6 kilometer van het stadion van ADO. Van Sienhuis naar het stadion van ADO. En die had ADO Den Haag floten. En dan kerst jou vrije, ken dat, maar blijkbaar ken het dus. Ja. Ik vind ook dat het mat kennen. We hebben ook wel Frieske derby hoorn, waar 2 van de assistenten uit Friesland kwamen. Als je goed genoeg bent, dan is het ook prima. Nee, precies. En daarom stelde ik die vraag ook aan Henk, wat we jij krijgt, hoe de integriteit. Als een skiertzuchter goed genoeg is om in de KKD te fluitsen, dan is die ook goed genoeg om Cambuur te fluitsen. In mijn optiek. Alleen maar blijkbaar vindt Henk de Jong deze Wouter Wiersma net goed genoeg. Ja, dat is mij net helemaal duidelijk. Want dat hij hem net goed genoeg vindt in deze wedstrijd, dat is wel duidelijk. Maar vindt hij hem nou net een goede skierzochter in het algemeen? Of vindt hij hem net een goede skierzochter om deze wedstrijd te fluiten? Of vindt hij hem net een goede skierzochter om deze wedstrijd te fluiten omdat hij uit de regio komt?
ja, het was al zo suggestief dat ik net helemaal duidelijk krijg wat hij nou echt helemaal vindt. En ik vind sowieso dat die hier even een persman hier even naar hem daar in de maat en dus kom Henk, we nemen even een bakje thee of een glas Caranja en even 4 Want hij ziet natuurlijk nog vol in de minuten emoties. Hij krijgt bijkomen verlen. en ja. Nou, hij wie wel letter als oors. Dus hij had nog wel even wat meer tijd gewoon om, nou ja, niet te dingen hoe zien worden, om bij zin te komen. Maar ja, dit wie het gevolg. Ja, en morgen dan speelt het Cambuurtje in Emmen. En je komt nou krijgt van het trainingsveld hoor. Dus er ben weer 2 nachtjes doorheen gingen. Ja. En ik denk, je bent er weer op begonnen, denk ik. Ja, wij konden het net litten. Logisch journalistiek, John, hè? Ja, toch? Ja. Wat en die omdat- eventueel, hoe die er waarom shot op want die opmerking. Je weet het natuurlijk ook net. Ik sluit ook net uit dat de KNVB dat de onklager betellen voetbal je mij ondergong heeft. Want we hebben jij was jongen dat skiertzuchten of dat de trainers en spelers haar melden moesten dat er een onderzoek kwam omdat zij kritiek hierden op een skiertzuchter. Ik sluit ook net uit dat er een onderzoek naar Henk de Jong staat wordt. En nou ja, Henk de Jong die maakt het hem daar zelf net heel druk om. Even jaren naar Henk de Jong, ze krijgt op het trainingsveld. Ik had geen enkel probleem met de persoon. Scheidsrechter Wie is een fantastische man. Ik vind een goede scheidsrechter. Verder had ik helemaal geen probleem met hem. Alleen de combinatie met Cambuur, dat ik ken het. En dan is het vervelend dat ik het zeg, maar het is gewoon eerlijk. En het is net gemeen, zei ik net benoemd, maar het moet soms duidelijk wezen. Want de scheidswiesma gaat er aan kapot, als het weg gebeurt. Maar de club had er een hoop problemen mee. En dat is gewoon een combinatie. Wouter Feyenoord Ajax ben ik groot supporter van hem. Twente Utrecht ben ik groot supporter. En ik gun hem alles. Alleen soms als combinaties, dat lukt net. Ja, en dan moet je beide kanten beschermen. En dat jet vind ik de scheidsrechterscommissie te doen. Die weet ik. Verder geen enkel probleem bij deze man. Geen enkel. Maar je mattelkwander bescherm je. Dat heb ik probeerd te zeggen. De nederlaag volledig aan uw eigen, had ik zijn, en misschien is dat knipt, volledig aan uw eigen te wijten. Volledig. Sommige combinaties kloppen en er kerst niks aan doen. Dus ik snap dat hij lokom is, maar als hij diepjes in hart zit, vervielt hij precies hetzelfde. Ik had daar stond toen ze daar zitten met je vrouwen. Zij is goed. En sorry dat het hut weer, maar het is net bedoeld zo. Het is gewoon eerlijk. Ja, maar goed, de vraag is natuurlijk wel, het Henk een punt. Het hij een punt? Dat het net een gelukkige combinatie is, dat kind natuurlijk. Ik had wel een statistiek hoor. Mag ik die nou nog even gauw in? Vooruit. Gaan we verder. Hij had 14 of 12 keer in Friesland floten. Daarvan het 0 keer een Friese club boen. Hij had 4 keer Cambuur, 4 keer Vlen. 3 keer Cambuur onder 21, 2 keer ONS, 2 keer Heerenveen onder 21 en 1 keer Harkemasse Boys. En die gaan niks doen. Oké. Dus Zodra het Wouter Wiesma fluit, verliest Friesland. Dan verliest Friesland. Zo simpel is het. Maar hoe is Jos er naar je doken? Ik vind dit op zich wel een goed interview van Henk. Hij zegt volgens mij wel een keer sorry ook, als het te hard was geweest. En hij heeft het ook weer over de scheidsrechterscommissie. Ja, hij wies vooral naar de KNVB. Dit is Ja, hier een rol onder voor de andere. KNVB, omdat Ja. dit net een gelukkige combinatie is. Ja. Om Wouter Wiersma net meer op wedstrijden Ja. van Cambuur te zetten. Maar goed, wat ik ook vind, in principe moet de scheidsrechter dit aankunnen. Waar hij vandaan komt of wat dan ook. Die moet gewoon zijn werk leveren. Daarvoor is hij aangesteld. Dus dan moet het niet uitmaken waar je vandaan komt of waar je woont. Ik zag Roelof on die van de heeft er zichtbaar moeite mee. Nee. Nee? Nee. Wat een beetje Het wordt boppen net de helemaal merk duidelijk. ging het. En dat zullen ze bij Cambuur net zitten. Maar dat waard in de catacomben voortdurend op een zij een link tussen je sportclub Heerenveen en Wouter Wiersma. Het schijnt dat hij daar volgens op de tribune zit. Ik had geen idee. Ja. Ik weet het ook net. Ik Hij had wie trouwens 4e man bij NEC Heerenveen. Ja. Ja, het oude nog het shirtje vregen van Ringo Meerveld. Ja, dat snap ik wel net zo'n mooi rol. Ja, Dat is een grapje voor de duidelijkheid. Ja, inderdaad. Die mensen die dat net Duidelijk. snappen, dus dat moet er even expliciet Ja. bij staan. Heel leuk grapje. Nou, ga verder. Ik weet net altijd klopt het. Altijd wie er is. Nevens mij zit daar de Lucas, maar dat zullen ze net hut op sissen. Nee. Maar ja, het is dus misschien echt wel misschien suggestief dat ik dat nou neem. Maar ja, ze toch het zelf net. Maar Wiersma kan hem voorlopig even beter net in Leeuwarden gaan litten, denk ik. Nou, dat is ik wel heel suggestief. Ik zou vooral hopen dat hij gauw als mogelijk wel een wedstrijd krijgt. Bij Cambuur? Ja, dat natuurlijk nu even niet. Dat snap ik ook wel. Dat is net voor de veiligheid en et cetera. Even op zelf ik net goed. Maar zijn jongen maakt wel terug. En die jongen, daarom zeg ik misschien wel moeilijk. Ik vind wel dat die jongen wel beskerig is. En dat
Ja, dat viel een beetje... Ja, zoals ik en dat een beetje pijn de buik krijgen wat van. ik zei, van, als je hem onval op zien besluiten... Nee, dat hindert niks. Oké, prima. Je kiest ervoor dat je skiet te worden... dat je soms ook wel eens de shit hoe je heen krijgt. Alleen nog inderdaad dit kiewolf verder als alleen nog zien beslissings. Ja. Dus ik Maar snap, ik ik vind snap hij wel echt wat er vindt hij nou echt, Henk de Jong of wie dan ik bij Cambuur, dat het een rol speelt? Dat had begreep ik van de voorning nog gewoon jong bij de KNVB, heb ik begrepen. Ik weet dat toch dat ik. weet ik niet. Dat heb ik van middenkant niet, maar ja. En dat, vinden ze nou echt dat hij daar net fluitje maakt vanwege een baan waarvan ik net weet dat hij er is, maar Jervin? Maar dat heb ik Henk helemaal net zeggen. Nee, maar ja, dat gevoel hou je je toch gewoon horen. Hij vindt het gewoon, nou ja, nee. Of laat het net, dan hun huis? nou ja, ik lees de link tussen, want dat het Henk net bevestigen. En hij had ik, ja. Nee, dus daarom is het misschien... maar dan is de link van Jervin misschien, dat is er dan misschien wel net, vinden zij dat ik helemaal net. En dan is de link Friesland dus dan. Maar waarom is Nee, dat dan? gewoon hij is net bestandsje in de druk in een vol Cambuurstadion. Nou, dat zei Henk volgens mij ook nog, van de hardheid van deze wedstrijd en waar het om gaat. Maar als de Mark van Maar dan- Rijswijk van ESPN hem dan vreegt over zijn afkomst en dat hij dat dan zelf maar uitziekje maakt, dan suggereert hij daarmee toch van dat het iets met zijn afkomst te maken had. Nee, helemaal niet. Hij zei Mark van Rijswijk, de desbetreffende verslagjouwer van ESPN, die zei van, het dan misschien te krijgen als je in afkomst. Ja. En toen zei Henk, ja, dat zoek je maar zelf uit. Ja, nou. Oftewel van, ja, daar Nou, heb je ook bij wij. Wat hele stad uit die winnen? Ja. Zoek Haal het. jij dat eruit? Zoek dat zelf maar uit. Nou, in principe kiest Henk daar de juiste woorden, ja, denk ik. Ja, daar worden zijn vingers net aan baan. Maar als hij vindt dat het afkomst niks uitmaakt, dan zou hij dat ook gewoon. En als dat net viest, dan juist dus een oorantwoord. Dan zou je zoek het zelf maar uit. En dan blijft het open voor suggestie. En dus is het suggestief. En dus ga je denken, hé, waar ligt het nou aan? En ja, wordt die jongen erop beskerigen. Dat is mijn analyse volgens mij. Nou ja, Jij studeert toegepaste psychologie. Nou, ja, en als je het zo wil bekijken, dan ga ik ervan uit dat de scheidsrechter ook ambities heeft. En dat die vanuit de KKD naar de Eredivisie zou willen. En misschien nog wel hoger. En om dan bewust fouten te gaan maken tegen Cambuur, hè, als het echt een Heerenveen supporter zou zijn. Om dan bewust fouten te gaan maken, dan heeft dat niet, maar daar gaan we niet de niet. juiste Maar invloed om zijn daar gaan we ook ontwikkeling als niet scheidsrechter. Nee, gaan we niet Daar gaan we ook niet vooruit. Nee. Maar goed, Nee, in principe, maar- dus kun je dat in ik ben net principe nog bewust te loslaten. flaten. Dus het gaat er meer om dat hij zeg maar, misschien ik dan overcompenseren wil. Door juist weer crescendo van ja, hij zit gewoon net goed in de wedstrijd. Zeg maar. Ja, Van maar de heel voren eerlijk, zit er jongens, een stempel op. maar die penalty Willem, dat hier ik van Shem hadden. Ja, dat is Ja, ja, dat was ja, Of zijn assistent. Of Maar zijn hier assistent. van hun niet, dat is jammer. Die bal die lag op de stip, die bal is stil. Net goed fluiten. Maar wat vond je van daar het is de feit dat discussie hij, net over. wat vond je hem dan van het feit dat hij net voor de camera komt na de wedstrijd? Is dat toek of zie je hem van maar altijd voor de camera komen om het uit te lezen? Nou, kijk, even informeert hoe dat werkt. Ik weet dat er meerdere collega's kiesdochters van hem binnen die wel teleurgesteld binnen in de win van Henk de Jong. En die ik wil graag wat zissen wonen, die heb ik wel benaderen. Alleen die willen dan aardigen om dat te dwan, terug de skietsdochtersbaas van Menen. En dat advies wordt ik doen richting de skietsdochters naar een wedstrijd in Wurg. Dus de skietsdochter maar zelf weten of hij naar van de camera komt. Maar er wordt adviseerd om dat alleen nog te dwan op het moment dat er onduidelijkheid is over een bepaalde beslissing en de spelregel eromheen. Maar net zozeer over wel of net een foute beslissing maken. Dus ja, in dit geval gaat het dan om... iedereen zegt duidelijk dat die bal 2 keer onrekken waard. Ja, dan mag je die skietsjochter de titel wel stingen en dan zeggen ja, het is een fout. Maar dat we dus aanrieden als advies om die skietsjochters, omdat het wel... Voor de duidelijkheid, we hebben het wel vregen. Wat We wel hebben hem wel vregen, ja. vregen, maar hij boe inderdaad net. En wat ik nog wel opvoel, hij had echt tot lang in de kleikamer zitten. En Oeris Olve, wie hij nog altijd net uit de kleikamer, had nog bezitten van Erwin Zijnstra en Patrick Inia, die het op de tribune zitten. Assistent skietsjochters. Assistent skietsjochters. Ja. Waarom? Om er wat moed in te praten? Ja, dat. Om hem te stiepjen. Nou ja, uiteindelijk is hij weer naar Hoestagon. Goed zo, heel wat oors jongens. Weet Want je wat Doken, daar is hij in de buurt maken. Doken, in de Eredivisie. Chin, NEC. uitslag. Ik denk gelijkspel. 1-1 Ja. of 2-2. 2-2. 2-2, ja. En dat is dan weer een mooi berichtje. Want ja, Mooi, Arjen. en Jereveen en NEC, juster, echt 2-2. 1 minuut spelen. Klopt. Geen bal geraakt. Nee, foutloos. Foutloos. Ja. Ah, mooi debuut. Ja, toch? Ja, zeker. In de tijd van Ron Jans. Ja. Assaidi, Narsing. Oh. Ja, mooi. Maar Jereveen, Roelof, speelt het nou met Twatwa League. Het is Ja. de revelage van dit seizoen, Ja. NEC. Knap. En het wie daar mooi gezicht. Ik liep daar ouder in. De spelers voelen al hier op een groen van NEC. En dan staan ze met de handen op de knibbels. Uit te hijgen naar een geweldig voetbalgevjocht. Maar welk gevoel bloot nou hinjen naar die 2-2
in NEC? Ze komen goed voort en het hier medisch zitten. Ja, mooi. Wat is die gevoel naar Ouderin, Doken? Ja, ik heb dus niet de hele wedstrijd gezien, maar wel gedeeltes. En ik denk dat je vooraf blij bent inderdaad. Met een goede uitslag tegen NEC. Dan is het gelijkspel denk ik een goede uitslag. Ja. Maar ja, het is ook een beetje het type spel wat je kan verwachten. Hè? Type wedstrijd tegen NEC. Dus dat je veel kansen gaat krijgen. Ja. Dus, Maar in het verliezen, voor mijn gevoel, hebben we deze wedstrijden heel vaak spelen. Of bij Fortuna, of bij Sparta en ik wel bij NEC. En dan waren je altijd oortroefd op mentaliteit en duelkracht en wilskracht. En dan stap je in Ouderin vaak maar in een 3-0 nederlaag. Stap ze de spelersbus weer in en dan gaan je weer naar huis. En dan wie er weer een duivel in. Maar goed, er is wel een duidelijk verschil tussen die dat ook nog krijgt bij Jereveen spelen en die ernaar. Die splitsing maar wel heel duidelijk. Maar het is serieus wel weer. De laatste 10 tal weer is het heel vaak het gevoel. Daarvoor weer natuurlijk een hele tijd periode dat ze elke uur haast Europees voetbal helden. Rondom 2010 het is maar. Ja. Want de stelling wie ik in de tijd van Marco van Basten. Toen eindigen Jereveen op plak 5 2013 en 2014 en daarna altijd tussen plak 12 en plak wat wie het Njochen zien over 12. Krijgt van alles niks. Ja, wij hebben toen, dat was niet daarna, maar het eerste jaar met Streppel volgens mij. Hebben we toen een hele goede fase gehad. Maar ik weet niet precies hoe dat seizoen geëindigd is. Maar toen heeft Stijn Schaars nog weer het Nederlands elftal gehaald. Zeker. Met Heerenveen. Dat is bij het zonderplak wie dat toen, volgens mij. Dat was nog een lichte uitschitter. Ja, maar toen, vooral het eerste half jaar was heel erg goed. Heel hoog niveau, dat weet ik nog wel. Ja. Maar als je zegt een heel seizoen. En die herinnering heb ik ook, omdat ik toen bij Go Ahead speelde. En ook tegen Heerenveen, dat ik dacht van, dit is echt een hele stugge, maar ook creatieve ploeg. Ja. Maar dan wist ik die enige die wel goed met Jurgen Streppelkoer, toch? Nou, niet de enige. Nee, maar hij heeft goede gevoelens. Sorry, onder deze tafel. Bij Helmond Sport heb ik nog gearwerken. Ja. Daarom. En ik ben hem dan ook nog wel tegengekomen toen ik bij Cambuur speelde. En hij was trainer bij Roda bijvoorbeeld. Ja. Dus ik kon altijd goed met Jurgen, hoor. Ja. Wat is dan de allerslechtste trainer die je toch gewoon heeft? Puur als trainer was het denk ik Van Basten. Van Basten? Ja. En waarom wie hij dan samen in? Ik denk dat hij dat zelf ook al later aangegeven heeft. Dat dit niet het vak voor hem was, zeg maar. Ja, dus, er is niks leerd van Marco van Basten. Of een omhaal misschien. Die omhaal op de doellijn. Ja. Het was als persoon was het niks op aan te merken. Alleen ik denk als trainer dat uiteindelijk niet voor hem. Maar goed, ik denk wel iemand met zo'n status in het Nederlands voetbal. Ja, dan moet je denk ik wel de kans geven om te kijken hoe dat gaat. Ja, maar in eerste instantie denk ik wel dat het heel erg leuk is en mooi dat Van Basten trainer wordt van Heerenveen. Ik heb hem zelf nooit zien voetballen, maar als we kijken wat hij bereikt heeft als voetballer, hij is natuurlijk bizar. Maar wat wie vandaan op het moment als tast, het zit er eigenlijk niet in, die man. Er het een moment west. Nou ja, zo'n moment heb ik niet. Maar ja, dat is misschien meer het gevoel wat je hebt op de. Nou ja, kijk, het was wel. Ik speelde onder Ron Jans. Mijn jaar van de buurt speelde ik best nog wel wat wedstrijden. Ook nog geen vaste baasplek. Alleen toen onder Van Basten werd ik al heel snel weer ook bij de belofte teruggezet. Dus heb ik eigenlijk het hele jaar in belofte elftal gespeeld. Dus dat is zeker niet de reden waarom ik dat slecht trainer. Waar gaan we naartoe? Natuurlijk train je wel mee. Ja. En ben je ook in de kleedkamer. Ik ben meer van de positiviteit Doken. Wat wie die beste trainer in die carrière? Echt puur tactisch, denk ik Sander. Sander van der Heijden? Ja, denk ik wel. Ja. Bij Cambuur. En waarom dan? Misschien een assistent-trainer was hij. En dat zei ze over de man die het eigenlijk het spielje naar de back verbeen had. Want Sander die vond eigenlijk dat het nooit de backing spelen moest. Nee, dat klopt. En dat was ik ook met hem eens. Daar had hij helemaal gelijk in. Maar als we toch in de problemen kwamen, dan hadden we de uitlaat. En dan werd ik wel gebruikt. Dus zo noemden we dat. Ja, de uitlaat. Dus in principe moest Schouten of McIntosh moest indribbelen. Ja. En als er uiteindelijk toch geen afspeelmogelijkheid was, dan moest ik als het ware afhaken. En dan konden zij hem rustig opzij spelen. En dan moest ik hem een zo strak mogelijke bal naar Schouten spelen. Zodat de tegenstander van links naar rechts moest bewegen. Ja. Maar nog even over de Heerenveen, Roelof. Want ik hier niet kreeg hoe dat gevoel, wat aan hing je bloot. Heeft nou echt het gevoel dat Heerenveen
echt groeit. Dat ze echt beter worden binnen als in het begin van dit seizoen. Ja, individueel spelers natuurlijk geen Sanine als Jacob Trensko, die nou maar over doelpunten de clubtopscorer is. Ja, een boetenspeler die over doelpunten maakt, dat is natuurlijk een hele goed cijfer. En die ontwikkelt hem. Hij scoort meer, hij is meer aanwezig, hij loopt meer naar binnen, had een betere actie. Nou ja, hij zou binnen dan wel een paar meer spelers te nemen in West. Ik neem Bigelix en Joris van Overheem. Nou, die is onder bezielende leiding van Robert Veldman uitgegroeid tot een potentieel international. Ja. Ja. Ja, dat denkt de Hoe boerscoach dus ook oorzoeken op Hoe die groot wie de manier. teleurstelling in Huizen de Vries toen de selectie van het Oranje over het Ik zag dit totaal niet aankomen. Nee. Ook. Dat is misschien ook wel die manco. Ja, manco. Maar zou het nog kennen dat... Want Niet bewust? de Noorse boerscoach jouwt Haaland reist. Zou het nog kennen dat Koeman van Overheem reist jouwt? Nou ja, mijn analyse, wie Frenkie de Jong is er net bij. Wat ben je dan nou de spelers, Nederlandse spelers die op dit moment op zij spelen, die beschikbaar binnen? Nou, eigenlijk is dat alleen nog een Veerman. Daar was ik nog afrekend, want Schouten speelt het centraal achterin. Gravenberg Die speelt analyse op net nog eens. Nee, dit Nee, hebben ja. vrienden Vorige Nico week al Ik eerder. ook nog even. Oké, daar hartstikke liek in. Ik heb het een en ander meegekregen. Ja, en dat Ja. moest je Het toen- laatste moest je er- ook, moest je er ook hè? lachen. Domme opmerking. Ja, toen ik het kopje zag, Ja, moest ik wel even lachen. Ja. Maar je moet ze nu dan ook even een kopje veroorzaken hier. Van Basten is de slechtste coach ooit. Dat wordt het wel, Die maar ga jij nu... Er is ook een op- kans dat Van Basten niet eens meer weet wie ik ben. Dus zo is het ook. Nee, is dat echt? Dat zou zomaar kunnen, denk ik, ja. Maar goed, ik kreeg de vraag. Ik heb vond antwoord ik vond het wel een hele leuke vent. gegeven. Zeker, hij had Dat ook, valt en hij mij. had ook echt humor. Ja, Ja, zeker. maar ik was sociaal, toch? Of? Zeker. Dus dat zei ik net ook. Niks op aan te merken op de persoon. Maar Maar dan werd hij niet als nou mij de bedankt, vraag hoor. gesteld, die wordt vaker gesteld van... ook wordt er dan vaak gesteld, hoe was het met Van Basten? Ja, dan zeg ik eigenlijk wat ik net heb gezegd. Ik denk, ja, Zou die niet de jongen- beste trainer. zou die net bij Rondo zitten, joh? Stuur het even terug naar Rondo. Hè? Ja, Dat, misschien. ja. Maar goed, dat is toch een beetje rechtsback-deskundige. Toch? Dat is jarenlang op het rechtsback staan. Zeker. Het Jereveen, de opvolger van Oliver Brouwde al in de hoes. En dan moet je even helpen. Op de jongen Mats die- Egbrink. Ja, Egbrink, ja. Die heeft gisteren zijn baasdebuut, was het? Zeker. Nou, als ik eerlijk moet zijn, ken ik hem nog niet heel goed. Ja, ik weet het van Vitesse over is gekomen. Wiebo Grapper ziet in de jeugdopleiding van Vitesse en maakt het als zijn basisdebuutje in NEC Ah, de aardsvijand. ja. Nou ja, hij is, deed best wel knap, vond ik. Ja, Hè? lekker Tjen Eunal. bikkelen. Ja. Als je er alleen nog wel een beetje uit, net als dat je heel benauwd wordt als buitenspeler. Ik denk, je Hey, mag bij Brouwding buiten net. dus je moet hem 16 meter op een draai chillen als kwaliteit, zeg maar hij kan wel echt lekker bikkelen en zo. Dus Ja. ik wie wel onderin. En hij reed hier, hè? Dat zei Henk de Jong altijd. Dat is altijd de voordeel. Je mag dat hier zo? in de selectie hebben, maar reed hier. Dat ben je van die felle bastards. Ja, echt. Daarom zie je het alleen Daarom- dat Nienhuis ik op een goal Maar daarom ooit. zit Van de Zanden, dus nou bij Cambuur. Ja, Ja, reed oké. hier. Vanwege zijn reden hier. Het is Zo altijd, schelden ze dus altijd ik. Dat is belangrijk de om... beste redenspeler ooit. Maar Oei. even, welke wie nou mooier? Die van Sherry of die van Meerveld? Wat vond je hem? Ik vond de goal van Ringo Meerveld Ja. vond ik mooier. Wie is wat het enige nadeel Dan weer? de goal van... Dan Sherry. Sherry. Die twadde. Appels en peren. Ja. Zal geen doelpunt. Wist wat het nadeel weer? Ik vond Willems misschien weer ook wel. Ja. Bijzonderder. Hij die mij denken aan de goal van Maradona op het WK. Oh jee. Eerst van Overheem in Vinden jullie oranje. dat ik overdrijf? Nee toch? Oh, Nee, is de toch? goal van Ringo Meerveld. Een weergaloos doelpunt. Ah, ik vond was hem het echt wel, veel mooier als die van Sherry. Maar dit roelof. Nee, grapje. Ja, nou, ik hoorde, volgens mij was Bram van Polen, hoorde ik wel na de wedstrijd. En dat was ook wel mijn gevoel dat ik had, hè, als rechtsback-deskundige. Dit ging dan over linksback. Ja, ik weet niet of die voluit ging. Willems, nee, klopt. Dus ja, het was zeker een mooie goal. Maar of het onder een bepaalde weerstand was. En ja, natuurlijk. Zo is Meerveld al lang deadline. Ja. Nou ja, ik was al op tijd geknepen. zoals Bram van Polen zei. Ja, zullen we even jaren naar de reactie van Ringo Meerveld? Ja. Ringo Meerveld, ja, ik wist niet dat jij zo snel zou zijn. Ja, dat wist ik wel. We doen op de training vaak 100% sprinttesten en dan komen er goede statistieken naar boven. Wat zijn dan die statistieken? Ja, 35 nog iets, dus Dat is zonder bal. dat is zonder bal. En met bal ben ik blijkbaar ook snel. Hey, wanneer dacht je van, ik ga een stiftje doen? Ja, toen een verdediger van hun kwam zeg maar aangerend. En toen was de hoek heel klein geworden voor mij om normaal te schieten. En toen keek ik snel nog naar de keeper, zag ik een paar meter voor de goal staan. En ik dacht van ja, ik stift hem eroverheen. Ik vond het echt een wereldgoal. Ja, ik ook. Dus dat zijn we erover eens. Is het een van de mooiste goals die je hebt gemaakt? Nou, ik denk wel de mooiste goal tot nu toe. Ja, en dat is de mooiste goal van Ringo Meerveld natuurlijk. Even hoe de statistiekjes, wat wie die topsnel hiet. Nou, ik heb ook wel eens 35? dat aangetikt, volgens mij 34. 34? Ja. Met bal of zonder bal?
Ik denk wel zonder bal een overlapje. Ja. Maar goed, dat brengt mij dacht wel... je gaat nu vragen wat mijn topsnelheid is. Nou ja, Roelof, fietsen, section, ja, wat doe je het? als ik dat haal. Op de elektrische fiets. Maar goed, Ja. niet kijken hier we doen de top 4 mooiste doelpunten. Nou ja, Doreen stek al even mooi bij Heerenveen. De goal van Meerveld. Mooier of minder mooi als de kopbal, schouderbal van Doken Smit in de thuiswedstrijd tegen Rode JC? Sorry, Doken. Ringo. Ja. De goal van Ringo of de knal van Petter Hondson in PSV? Ringo. De goal van Ringo of de slalom van Samaras thuis in FC Grains? Nee, Samaras. Samaras? Ja. En de goal van Ringo of de goal van Paul Bosveld in Grains? Ja, Paul Bosveld. Dat bloot toch altijd de mooiste, hè? Nou, ik vind de mooiste, Google even, NAC Breda, Heerenveen, Klaas-Jan Huntelaar. Het is echt een lange bal en dan neemt hij alle bergkant neemt hij hem om. Het is echt een fantastische goal. Oké, nou. Even een tipje voor Een tipje. YouTube. Tipje. Ja. Hey jongens, we doen alle fjouwen toch wij wel radiocommentaar hè, bij wedstrijden. En ja, dan zit je op de perstribune. En eigenlijk bij NEC, hè, die willen dan graag de Champions League in. Maar qua persfaciliteiten echt maar- armoedig. Echt armoedig. Ik zit echt heel Je moet deuntje in de kiezen, kroon. Volendam of NEC? NEC. Volendam is nog erger. ja. Maar goed, het werd natuurlijk uitverkocht, het stadion. Een geweldige sfeer. Maar als Heerenveen scoort, dan is het natuurlijk behoorlijk stil. Eigenlijk heel stil. Op Dus je maar- naai. Er is maar één die Ja. jaren. Ja, En dat weet ik. En dat vonden ze in Nijmegen net leuk. Dus ik hier het onder stok bij een supporter van Nee. NEC. Ja, die maken van die bewegingen zo van... nou ja, van... ja, ik Maar bedriegen. wacht, Ja, ik want die ben- zit met in de buurt of zo. ja, die zitten Ja, op zitten nog redelijk geen bij 2 die- meter afstand. Ja, maar die zullen dan een pompenblad microfoon en die snappen dan net als het ook commentaar doorst voor een Nou ja, die Friesmedia. zeggen A, dat, een pompenblad. En B, is het hele stadion stil bij de IN2. En vervolgens gaat er Ian helemaal uit zijn dak. Ja, Ja, dat snap wat ik een wel, mooie maar goal! dat snapt die man toch wel als het ook commentaar juist voor die wedstrijd. Nou ja, Dat ik ben nee. in het Skofnheim tag hier en ik zei, ja, sorry, ik doe alleen maar mijn werk. Maar hij zei, je was te luid. Ik kreeg bij Excelsior al die mooie vrouwen voor me. Die zeggen dat die hebben rond van. Dat was wel leuk hoor. Ik ben die plopkap of dat hij? Knipoogjes en zo. Ja. Oh. Goed. Jongens, we hebben het al een paar keer gezien. Er heeft één doelpunt maken van SC Heerenveen. Tuurtje en Roda. Een kopbal maar die schouder. Maar ook op de quizvraag, want ik heb nog kaarten. Let op, ja, kaarten. Ze lezen je in het, maar die ben digitaal. Voor de kaartjes voor de wedstrijd Heerenveen Heracles op 4 april. Tjenwa maken Doken Smit zijn allereerste doelpunt in de Eredivisie. Ja, dat is een lastige vraag. Maar dat is ook logisch, want er is wel wat te winnen. Ja, wil je nog één keer Heracles Almelo in actie zijn in de Eredivisie? Het kinderkomende week nog een paar keer, want daar komt seizoen binnenkort. Kaartjes voor Heerenveen Heracles dus. Als je het antwoord jou op de vraag, Tjenwa scoorde Doken zijn eerste en enige? Nee. Oh, want eerste. Oh ja. Schouderkopdoelpunt weer in de Eredivisie. Zijn eerste doelpunt in de Eredivisie. Als je het antwoord weet, mail dat dan naar sport@omroepfriesland.nl. Adres hoort er net bij. Telefoonnummer hoort er net bij. Je mailadres is tjewurdig. Nog. Zo is het. Je Doken weet het. net verklikken, maar wist het zelf nog? Ik moest wel even nadenken, maar ik denk dat ik het weet, ja. Ja, dat is een bijzondere wedstrijd weer het. Klopt. Zeker. Ja, Roelof zit nou te googlen. ik Die zie weet het het nou ook. Dat maar waarom het een bijzondere wedstrijd is? Ja hoor. Een derby. Een derby. Oh. Ja, een derby. Goed zo. Trouwens, de competitie in Noorwegen is ook uit aanzet. En dan let ik toch altijd even op Sarpsborg en Daniel Karlsbak. Scoort? Ja hoor. Nee! Ja, de eerste wedstrijd van het seizoen. 0-2 in Sandefjord. Karlsbak scoorde uit de Steeds even straf. verkocht. Nee, Ik denk dat die Turken die krabben hebben achter de eren dat ze dit joggen. ik denk het wel. Die is hem maar kocht. Wist wie er ik scoort had het weekend? Amara Condé. Bij Elversberg. Elversberg. Hoe zou het zo? Elversberg. Is er zoals van de Elversberg. Versberg. Ja, wat was het al jaren? Nee, Maar die Elversberg. zware treden, hè? Die keer promoveren, dan pak je het Schalke geen ligt Dat het wil wel, dat die is het journalistieke element even. Goed zo, nou ontzettend goed. Er zijn heel soort joggersvragen binnenkwamen, Doken. Want doet ze jaren dat de meesten, of de meesten jaren daar sto je zitten zoedest. Rick van der Meer, die vreeg het. Hast u in de derby van 2021 bewust geholpen met die rode kaart? En wie is Us? Nee, dat is heel wel een Jereveen geweest. Nee, heb ik niet bewust gedaan. Nee? Nee. Maar dat wie na 12 minuten oefening op Tibor Halilovic. Ja. Ja. Een stevig duel. Ja. Maar het wie, ik heb nog even lezen. Door voest het, op dat stuit voest het genereerd. Hoe zocht het nou nou? Nou, Je kan hem geven. ik kan hem inderdaad geven, maar ja. Ja. Had hem ook niet per se hoeven geven. Nee, liever Het niet. was met die Friese assistenten, hè? Was dat zo? Voor mij. Ja, het was wel makkelijk. Ja, Dat weet ik. Oké. En die heeft vaak de... Nou, Wouter Wiersma hier waarschijnlijk ook reed doen.
Volle reden kamer. Hij mist ook wel eens wat. Een tweede balcontact. Misschien had hij deze ook. Nee, flauw. Goed zo, heel flauw, maar goed. Sander Schriemer, die wil ik wat weten. Waar kan de beter padellen? Do of Michael Prij? Ik denk dan ik, ja. Ja? Wel met een goede kruisband, maar ja. Want hij markeert het momenteel even om. Ja, helaas wel, ja. Tijdens mijn professionele carrière nooit knieproblemen gehad. Maar Berkham 3. Maar bij Berkham 3 ging het een tijdje geleden mis, helaas. Ja. Ja. Zonde. Maar goed. Even vertellen hoe had het Gieën? Hoe ontstier die blessure? Ja, In de kantine, op wij naar de bar en toen. Ja. Nee, het was wel een beetje typisch, zeg maar. We stonden al 2-0 achter, de laatste seconde, dus het ging nergens meer om. Maar ja, er was nog 1 duel die gespeeld moest worden. En ik dacht, die wil ik wel even winnen. Nou, toen zet ik mijn voet neer en mijn voet blijft staan en de rest draait door. Dus ja, ik voelde al vrij snel, ook al had ik geen ervaring met de blessure, dat het al vrij snel mis was. Ja, maar dus de zwaarste blessure die krijg is. En bij Go Ahead Eagles, Heerenveen, Cambuur, nooit een kruisbandblessure. Dan ga je naar Berkham traaien en dan gaat het mis. Ja. Goed zo. Nou, we gaan naar de volgende vraag. Want Aaron die vreeg het. Wat binnen nevens die de grootste verschillen tussen de supporters van Heerenveen en de supporters van Cambuur? Ja, de meesten die willen toch dat soort dingen graag weten, hè? En dat is toch natuurlijk ervaringsdeskundige bist. Ik denk dat misschien Henk het bij ESPN wel mooi verwoord heeft, denk ik. Van de hardheid, denk ik. Vanuit de stad Leeuwarden en de supporters. En het iets rauwere. En het Heerenveen. Heerenveen is toch de club van de provincie, denk ik. En dat daar wel, denk ik, het verschil in zit. Ja, dat was wel heel liefdevol ontvangen in Ljouwert. Zeker. Zeker. Ik heb... ik zag onze collega Willem Vermeld van Doen het al. Ja, daar begon het al. Daar begon het al. Ja, zeker. Een heel warm bad. Dus, nou ja. Dat ook ik zelf uitdwong, hè? Want ik bedoel, het wie net zo dat de fans die te springen toen hij kwam, maar dat hij binnen no time zelf uitdwong mij hoe hij is als voetballer. Net als mij wie de toenmalig voorzitter, Ipe Smit, helemaal net zo blij met hij. Nee, dat heeft hij ook wel eens letterlijk gewoon echt in mijn gezicht tegen mij gezegd. Oh ja, Ipe Smit, wat zei hij dan? Ja, nou, dat hij eigenlijk geen voorstander was van mijn komst. En dat is dan de nette versie? Nee, met die woorden zei hij tegen mij. Oh. Maar uiteindelijk was hij wel blij dat ik er was. Hoe reageerde je dan? Ja, dat was een keertje op trainingskamp bij het eten. Dus kwam hij bij ons zitten. Dus ja, daar lach je wel om. Ja, natuurlijk, daar kan want je op een wel gegeven moment, want ja, natuurlijk wordt er natuurlijk wel maar enige sceptisch jongen. Maar dan hing het er wel een keer een vlaggen in het Cambuurstadion. Doken is van ons. Ja, nee, zeker. Maradoken. Maradoken? Ja. Oh, dat heeft ook nog een keer die in ooit. Toch? Een soort van Zinedine Zidane op de achterlinie bij de gympartij. Toen is er een Cambuur supporter die heeft... wat stond er? Ronald Doken heeft hij toen op het shirt laten... en die moest of ik die wou tekenen, ja. Heeft hij een shirt van Cambuur laten bedrukken. Ik ken niet, die is zoon niet doken nou. Klopt, maar dat is volgens mij een Heerenveen supporter. Ja. Nou, die reden kaart in de deur. Daar heb ik contact mee gehad. Ik weet het, Ja. Of was het via jou? Nou, dat zou wel kunnen. Ja, het is bijzonder. broertje van een collega inderdaad. Ja. Ja. Oké. Die heb ik nog inderdaad, een foto is ze nog naar mij gestuurd. Ja, leuk. Oké, nog een vraag jongens. Dit is een vraag van Roland. Waar had jij je leukste tijd? Bij Cambuur of bij Heerenveen? Ik heb bij beide een hele mooie, fantastische tijd gehad. Net als bij Go Ahead. Dus dit is... Ja, maar de vraag is, wat mooier weer? Wat leuker? Ja, je mag toch een keuzematch? Nou, kijk, ik heb bij Zeg maar Go Ahead. het grootste gedeelte bij Heerenveen heb ik natuurlijk... Ik was ook jonger. Dus ik speelde ook echt met echt goede spelers. Neem eens wat, even intuïtief. Wat achteraf ook echt goede spelers zijn. Eudegaard dus. Eudegaard, Stijn Schaars. Stijn Schaars, Sven Kuns, Juricic, De Roon. Assiri, Narsing, Dost. Ja, de Roon is echt een grote meneer nou, hè? Die Ja, dat hij eerbetoon, hè. 138 wedstrijden voor Atalanta. De meeste ooit voor Atalanta. Ik kwam hem in Milaan. Hij was op de Olympische Spelen. Hij is kijk. reedrijdleefhebber. En ik had hem nog... How can I make this about me? Ja, ik vreeg hem nog, wordt hij waarom komen naar Heerenveen? Maar nee. Hij komt net meer waarom. Vriendin is maar helaas. Oké. Wordt hem net meer. Nee, maar het is echt een grote meneer, hè? Ja, ik denk ook dat niet veel Nederlanders of voetballiefhebbers wel beseffen wat hij daar gepresteerd heeft. Of presteert. Ja. Dus als Nederlander, aanvoerder van een Italiaanse club. En dan ook nog meeste wedstrijden ooit. Is echt... Ben er eigenlijk kijk, jongens West vanuit het voetbal nog bevreunen maar best, want er wordt dan altijd wel zijn van voetbal individualistisch, maar
Hast toch voor hun skip een oerhouden aan het voetbal? Jawel, ja, die heb ik er wel. Niet heel veel, maar die zijn er wel een paar, ja, zeker. Neem eens wat. Michael Breij. Ja, Michael Breij en Mitchell Paulussen zijn dan twee... ja, natuurlijk. Toen die vorige week hierheen reden, heb ik ze nog even contact mee gehad. Dus en toen begreep ik dat Michael had gezegd van dat onze Cambuurploeg, daar praat ik over waar ik ook in speelde, dat die wel 4-1 of zo of 3-1 zou winnen van de huidige Cambuurploeg. Ja, we hebben een uitzending Ja, wat vies Sto? Wat denk je? Ik denk het echt om eerlijk te wijzen, maar... Ja, is makkelijker te zeggen vanaf de zijkant en vanuit mijn... Maar goed, als ze al mijn veel tijd. chindoelpunten krijgen, Chinnepeer A-junioren uit Alkmaar. Precies. Nee. Nou ja, ik vind het moeilijk te zeggen, maar ja, ik heb wel het gevoel dat wij echt een duidelijke manier van spelen hadden. In de tijd dat ik er speelde. Ja, duidelijker als nou. Dat denk ik wel, maar daarbij wil ik ook zeggen dat ik niet alle wedstrijden van Cambuur heb gezien dit seizoen. Dus ja, en het is andere. Ik denk wel heel duidelijk de buitenspelers. Die zijn heel belangrijk voor een KKD-ploeg. Nou, die hadden wij en die hebben ze nu ook. Dat lijkt me duidelijk wat daar rondloopt op dit moment. Ik denk dat die ook makkelijk bij ons in die Jimmy, ploeg de mee spits hadden. die er haast 40 in skeert. Zo is het. Dat is echt wel wat Dat hoors. kan nu nog weer net. Hoeveel punten helden je toen dat seizoen? Wist dat nog? John? Dat is weer een rond dat trein Kom op, man, wist Nou, dat denk toch er even niet? nog nooit, want Vlien Wieke, zie je het, toen hingen we de nieuwe rubriek, hè, toen hingen we de primeur. Ferry's Ja. Fairy Tale. Ja. Hebben we nou één keer in de Safolotiet hebben een sprookje van Ferry. En de vorige keer hier door Peter Hansson. Nou, dat vond je hem net heel erg ingewikkeld. Hè? Misschien dat we het nou ietsje ingewikkelder maatje kennen. Ja, ik net, maar Ferry dan. Ja. Ben je er klaar voor? Ja. Ferry's Fairy Tale? Ja, Nou, leuk. Zeker. gooi hem er maar in, jongens. Dit is Ferry's Fairy Tale. Dit is Ferry's Fairy Tale. Er was eens een jongen die opgroeide in een stadje waar voetbal geen spel was, maar een levenswijze. Waar trapvelden geen gras nodig hadden, jassen dienden als doelpalen en waar de strijd tussen jong en oud dagelijks opleidde alsof het een kampioenschap was. In die wereld leerde één jonge speler één ding. Wie overeind wil blijven, moet harder zijn dan de rest. Hij debuteerde piepjong, nog net 16. En vanaf dat moment stond hij er bijna altijd, jaar in, jaar uit. Als verdediger, middenvelder, spits. Waar je hem ook neerzette, hij stond zijn mannetje en hij bleef staan. 360 wedstrijden. Een record dat tot de dag van vandaag niet is gebroken. Een erelijst van modder, zweet en onverzettelijkheid. En toch, toen zijn carrière eindigde, kreeg hij een bosje tulpen. Een invalbeurt. Een zwaai naar het publiek. Geen fanfare, geen ovatie, geen eerbetoon dat past bij zijn grootste staat van dienst. Maar sprookjes hebben soms stille helden. Helden die geen gouden afscheid nodig hebben om voor te leven in de herinnering van een club. Wie deze onverzettelijke krachtpatser is, dat mag jij zeggen. Nou jongens, enig idee? Doken? En het gaat om een speler van Heerenveen. Ja. Ja, het zijn sprookjes hoe je er vindt, hè? Ja. Ja. Nou, ik heb 360. Ja, Ja, het is wel een van de oudere garden. Dat maak ik er eerlijk bij zeggen. Weet je hem het? Ja, Do wist het, Roelof? ja, ik twijfel had hij zei verdediger, middenvelder, Ja. spits. Dat Ja. begin ik een beetje. 360 wedstrijden van Heerenveen. Ja. Nog altijd recordhouder? Ja, Nou, zeg het maar. Ja, Maarten de Jong? Nee. Nee, dan is het Lubbe van Dijk. Nee. Hey! Nee. En dan Geert-Jan Verbeek. Nee. Nee, jongens. Hij het eind jaren 60. Hij begon bij VV Heerenveen. Heel wat jaren 70. Hij wie spiekerhut. Het is het jongere broerke van Grote Kees. En zijn neefje is Kleine Kees. Natuurlijk, ja. Ja? Ja, weet jullie? Teunkist. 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 Shit, ik wist Had wel ik dat niet hij geweten. het Nee, niet geweten? Nee? Nee. Die wie zag hem heen. Oh, Ja. ja. Als hij wist, jongen, dat je gewoon naar een Brutsen 10 hier is bij een corner, 3 keer raden. Nou, dan stond hij er bovenop. Maar goed, ik had nog één vraag, Voor mijn jongens. tijd hoor, dit. Ja. Een suggestie van meneer Schaafsma. Stel, dit is echt wel actueel. Stel de vragen van Gerald van der Belt, Blauwe te Dreeg, van de heren aan tafel. Dat gaat dus om Jim. En het toch blijkt dat de sprookjes van Ferry toch te mooi binnen om weer te wijzen. Is er dan misschien echt een kans op een nieuwe rubriek? Koken met doken. Ja, Dan jullie elke week met een cameraploeg naar Zwolle komen. ja, dat is Zwolle. Ja. Kan je kist ook een beetje interesseren?
Ja, ik vind het ook niet erg om in de keuken te staan, hoor. En, Nee. maak graag Wat is die favoriete gerecht? Je signature dish. Ik kan heel lekker ettersoep maken. Ettersoep? Ja, die... Met worst? Ja. Ja. Van Hema? En hoe heet het vlees ook alweer? Was daar ook echt in? Ja, dat doe ik niet. Ik doe met spekjes. Oh, ja. Ja. Oké. Dus spekjes en rookworst. Maar, Oh, lekker hoor. Ettersoep van Doken. Nou, wie weet jongens, waar weet is dat een goed idee. Veel succes tot nu toe, dus hij kan wel weer een keer komen. Zeker. Jongens, we zorgen nog even voor iets. Want Cambuur met Ik zou mooi. zeggen, we zitten al, deze aflevering is hartstikke clear. Er wordt morgen een promotiewedstrijd spelen. Ja. De En er wedstrijd is nog van het de hier. wedstrijd van het seizoen, van het IR. Goed, Andor, help Er is wel even. lichte kritiek op de leiding. Ja, wanneer kunnen we nou eindelijk Daar staat feest allemaal vieren? op. Oh ja, sorry. Als Cambuur wint van FC Emmen, Dan is het gelijk. dan is het gelijk, clear. Dan geen discussie mogelijk. Ben er ook nog horen scenario's? Want we moeten met alles rekken horen. Waar is de skiesdrochter? Laat ik daar ook even maar beginnen. Dat is van de morgen opzocht, dat is Henschens. Henschens, oké. Ja. Is dat een goede combinatie? En volgens mij floot die... Petrov. Het zo'n keer kan floten 4 keer winst. Maar Dus. volgens mij had die RKC Cambuur floten, maken die een flater. Dat klopt het. Maar Hensels wie toch die skiesdrachter maar Die in de het Kuip, touwtje. ja, de ja, Kuipvrees hier bij Feyenoord Jereveen. Ja, maar die hoeft die rode kaart van Petrov had helemaal geen rode Nee, kaart meer. precies. En Die- hij had ik ADO, Oeh, dit komt niet goed. nee, hij had ik ADO kan floten, dat weer 1-2. Dus En waar komt hij bij? Net in Friesland. Kerkrade. Hij is zo. 32 hier. Maar er is ook nog een oorscenario. Ja, dat is dat Cambuur net wint. En dan promoveert Cambuur morgen net. Dat is mooi. En wanneer dan wol? Dan zou het onkomende sneun kennen als de Graafschap in Willem II speelt. Ja. Of een weekend daarna bij VVV Venlo Cambuur op Vreetioen. Oké, maar goed. We beginnen vanuit dat het moonkleer is. Maar, Ik ben wel een beetje klim met al die scenario's. Ja, het zijn heel soort scenario's. Maar goed, het is toch makkelijker zijn als die. Want ze missen nogal wat spelers. Ja, en ze hebben het 10 jaar lang al net in Emmen woen. Sorry had ik daarvoor het gas voor die foto. Nee, waar dat je meer klopt, dat is een Willem. bus. Is het ook weer een feitje uit de Ik map ben- van ik ben Der Silm? Grutsk. Daar zit hij in, zeker. Ja, ze missen Baouf, Mulders, Soeren, Balk en Geustrand. Binnen 4 spelers. En dat ben ik net de eerste de beste spelers. Dus dat wordt wel een dingetje. Hier bij Emmen uit. Dus ja, het is nog geen intuïtie dat Cambuur het morgen maar redt. Nee. Wat wel leuk is om te vermelden. Ik ben benieuwd. Tony Jonker krijgt een basisplak. Die maakt het zijn basisdebuut. Echte Ljouwerter komt van de wielenpalen. Die vormt het centrale duo met Jamal Amova. Dus dat is wel een mooi verhaal natuurlijk. Dus 12 Ljouwerters morgen in de basis in de mogelijke promotiewedstrijd van Cambuur. Wat is hij nou, die jonker? Jongetje, denk ik. Jongetje of Nog 20. steeds jong, hè? Gewoon Want dat oké. werd zo'n een groot talent. En dat Ja. is het dus nog steeds trokken. Ja, dat kan nog steeds. Maar hij is dus de vervanger van Ismaël Baouf. Ja. Die is opropper van Marokko. Dan show je een listje. En dan zag ik Hakimi, Paris Saint-Germain. Brahim Diaz, Real Madrid. Mazraoui, Manchester United. Ismaël Baouf, Cambuur. Ja, toch daar, mooi? daar mag de club heel trots op zijn. Ja. Ja, toch? Zeker. Ja. Ja. Maar goed. Gaan we het winnen, jongens? Red Cambuur het op, Tinksto? Jawel. Ja? Emmen, oprollen? Nee, oprollen zou ik nooit vooraf zeggen. Oh, Maar winnen wel. winnen we. Ja, en maar speelt ik nog ergens voor, hè? Dat is natuurlijk weer... Waar spelen ze voor dan? Periode? ja. Nee, plak bij de eerste Jochen. Playoffs. Dat is play-offs. Oké. Ja, die zit wel echt een beetje op zo'n punt van het moet nou wel gebeuren. Ja. Want anders is het van Menno van Dam en consorten ook wel clear dit seizoen. Dus die speel ik nog ergens voor. Dus ja, het wordt een nieuwsgierige wedstrijd. Hartstikke leuk. Jongens, we zijn daar onder overdenkingen. En Doken, je moet kiezen en we komen er niet op terug. Maar de eerste is van Willem. De eerste goal van Isham Ferra of de tweede goal? De tweede wie in de eerste wie in de cruising, toch? Nee, de eerste wie de solo? Dan de tweede. Nee, dan de tweede? tweede. Ja, die vond ik heerlijk. Oké. Dan ging ik naar Andor. Tientje promoveren of promoveren toch net de voetbal op sneun. Die is die. Die is je. Ja. Heel goed. Dan gaan we naar Roelof. De goal van Maradona op het WK van 86 of de goal van Ringo Meerveld. Nee, ik ben een grote Maradona-fan, dus ik kies altijd voor Maradona. Goed zo. En de laatste is voor Doken. Scoren met je schouder of een omhaal op de eigen doelline. Scoren met de schouder. Ja, natuurlijk. Dat viel toch mooi. Ik denk, je moet kiezen Cambuur of Heerenveen en we komen niet op terug. Dat was een mooiere geweest, Ja, toch? maar ja, daar komen we niet op terug, hè, Nee, we Doken? komen niet op Komen er weer goed mee terug. weg. Ja, komen we Dat weer doen we goed goed. mee Ik kies nu dan wel voor een Heerenveen moment. Hè. Die andere Ja. was een Cambuur moment. Dit is een Heerenveen moment. Zo is het. Oh, ja, ik ben in balans. Na je wieken, dan zit op die stoel Zo. die oud-trainer. Zo. En, Marco van Jurgen Streppel. nou ja, dat wordt wel gezellig. Ron Jans. Laten we dit fragment. Nee, Fopper aan. Oh. Nog even heel kwart die trainer, West. Ja, ik was in die periode wel geblesseerd. Dus ik heb... ik weet niet of ik nog echt met hem op het veld heb gestaan. Misschien een aantal trainingen. Maar
Oké. Ja, was niet lang, maar hij is inderdaad even mijn trainer geweest. Ja. Ja, nou, hij zit Nijwieke is hier te gast op de Niet de Minders slechtste. in de Sportcast. Zeker net. Maar mocht het nou zo wezen dat Cambuur morgen Tiersje promoveert in de uitwedstrijd in Emmen, dan hebben we Waasje een extra Sportcast. Extra Sportcast mij. De haattrainer aan tafel. Hij vindt hij capabel genoeg om een sportcast te leren met hem op tafel. Dus hij wil komen, Henk de Jong. Ah, dat is toch mooi. Dan Ja. hebben we dus meesken Ad Cambuur promoveert in de uitwedstrijd. Morgen Tiersje in Emmen, dan Waasje een extra Sportcast. Doke, hartstikke leuk dat je er weer is. Tiegerter. Zeker. Heren, Jimek, heel soort succes de assen in Emmen. En Nijwieke bij wij er weer. Maar de Of Sportcast. waast je dus. Of Waasje. Ja. Of Waasje. Ontdaan, dag.